Cannabis of cannabis. De term cannabis, geschreven met de letter C, wordt als zodanig geaccepteerd. Nochtans, dit is misschien een klein detail voor u, maar ik hecht veel belang aan de geschiedenis van de plant genaamd cannabis. De etymologie en als resultaat de fonetiek maken deel uit van de geschiedenis van cannabis. Is het niet Confucius, de Chinese filosoof, die schreef: bestudeer het verleden als u de toekomst wilt definiëren. En ook het citaat van Winston Churchill, de eerste minister van het Verenigd Koninkrijk, die zei: degenen die niet leren van de geschiedenis, zijn gedoemd het te herhalen. Cannabis is al sinds millennia aanwezig. Het spreekt vanzelf dat er een lange geschiedenis achter zit. Wilt u me volgen in deze geschiedenisrondleiding? Ik denk dat de term cannabis niet correct is gespeld. Mij baserend op wat ik geleerd heb over de geschiedenis van cannabis, kan cannabis niet worden geschreven met de letter C. Sta mij toe u te begeleiden in mijn benadering van deze conclusie. Reuven Oor, professor in de afdeling hematologie en oncologie van het Hadassah Universitair Medisch Centrum, vermeldde in een presentatie op Canatech in een YouTube-video met de titel The Effects of Cannabinoids on Immune Function with Professor Reuven Oor het volgende. Het woord cannabis komt volgens zijn kennis uit de Bijbel. In het boek Genesis, hoofdstuk 30, vers 23, wordt het woord kanebossem genoemd. De eerste letter van dit Bijbelse woord is K, met als symbool in het internationaal fonetisch alfabet K. Dus de fonetische uitspraak K. Hier is een vergrote afbeelding van de letter K. Vaak wordt de letter K geschreven met apostrof hoofdletter K. K. Speciaal voor logopedisten, de K is een stemloze, uvulaire, plosieve medeklinker. Niet zoals K, die een stemloze, velaire, plosieve medeklinker is. De Nederlandse gesproken taal heeft deze medeklinker niet, dus de K, maar net als in de Hebreeuwse taal heeft de Arabische taal het ook. In het Arabisch is deze letter geschreven als K. Hier is een vergrote afbeelding van de letter K. Een voorbeeld van een Arabisch woord met de letter K is het woord kawa. Het woord kawa is dus het woord dat afkomstig is van het Nederlands woord koffie, dat uitgesproken had moeten worden door koffie. Ons punt van discussie is de uitspraak van het woord cannabis. Er is nog één onderwerp dat moet worden opgelost. Hoe vertaalt u het woord kanebossem dat we nu weten uit te spreken? Denk aan uw theologielessen. De vroegste gevonden vertaling van de Hebreeuwse Bijbel is de Septuagint, geschreven in de Griekse taal. De vertaling van het Hebreeuwse woord kanebossem werd vertaald als
kalamoi. Vergeef u mijn uitspraak in het Oud-Grieks, want